Als ik klaar is langs aan, hè, en dan komen ze me hierna toe en doen ons die kamer. Maar het is vinniger. Zo, grijp je punt en dan spring je weg. Maar dan gaat die... Wat gaat hier aan? Ha? Hoe bedoel je dat nou? Precies wat ik met jou vraag. Wie is die man wat nou uit is? Wow, nee, dat is Duimpie. En Duimpie zijn maat. Ook een Duimpie zijn maat. Wat maakt Duimpie in mijn huis? Hij gaat niet pijnjob doen, Antie. Hij is een van die doopste bestes. Het Antie geweet, hij was deel van die groep wat 3 jaar geleden die parlementgebouw gepaint het. Spijker, ik stel je belang of Duimpie die White House gepaint het. Jij hebt bij mij gezegd, jij gaat ze weer pijnwerk hier komen doen. Ik als die mijn contracteer. Duimpie sip onder mij, zo hij doet die job. Wow. Nou, wat doe jij? Ik maak zeker, hij doet die job recht. Zo, eindelijk doe jij niks. Superwijs. Als je rechte woord, Antie. En ik moet jou betalen voor werk wat andere mensen doen. Dat is maar zo die bedrijf werkt, Antie. Ik waar niet hoe die bedrijf werkt, Spijker. Als jij voor mij gezegd, je gaat die werk doen niet, het ik zeg iemand dat krommet voor mij komt doen. Antie, verstaan niet. Duimpie is die beste man voor die job. En jij is die beste crimineel van mijn geld. Maar daar is bij het cheap, ouwens daar buiten en alle diensten komen naar risico. Wat een risico? Eerstens, die hele job kan opgemoord worden. En tweedens, Antie weet niet allemaal kan getrast worden. Morgen, oermorgen wordt Antie zijn huis groot en kaal bestuurd. Nee, nog steeds trust ik van jou. Wat ook je scherpste crimineel in die dorp geweest. Precies. En toen verander ik. Plus, Antie kent mij. Ja, ik ken van jou. Ik ken die ook van nog vrienden. Antie bedoel, Duimpie. Ja, hij kan me rood en kaal besturen zo. Nee, Antie, Duimpie is een eerlijke mens. Vandat hij uitgekomen verleden jaar, heeft hij nog net een goede naam voor hemzelf gebouwd. Vooral met zijn skill. Vraag een beetje. Uitgekomen waar van? Hij was niet dronk, Antie. Antie! Spijker, je mal. Hoe je dronk voor zijn meisje kon brengen? Relax, Antie. Duimpie, als je skillen mee. Hij was onschuldig dronk toe. Weer onschuldig dronk toe? Jo, als Antie net moet weten hoeveel mensen al in die tronk belanden wat onschuldig was. Ik waren niet onschuldige mensen die dronken zijn. Laat ik vandaag voor jou zeggen, als hier een meisje naar iets weer raakt, dan ga ik ook dronk toe gaan. En het verschil is, ik ga 100% schuldig wees aan moord. Maar ja, waarvoor was hij deze man niet dronk? Antie, onthou ik het Antie vertellen van die mannen wat die parlementgebouw gepaint het? Al het die paint gesteel. Hi daar, Sari van die Karoo. Dank je dat jij hierdie video gekeken hebt en geniet het. Moet niet vergeten, geef ons een like, een comment, een share en een subscribe. Dat helpt mij met brood en kracht. En Lotto. Goodbye.